Overdag is zij een gewone huisvrouw, maar 's nachts loopt zij in haar plastieke tenue over de boulevard van Oostende, een historische havenstad met daarin een historische vrouw. Zij haast zich naar haar werkplek, de Baal. Ook vanavond zal zij weer de show stelen in de kleine privé-seksclub van Henri. 10 jaar geleden volgden wij haar al en nu, 10 jaar later, een nieuwe impressie. Met wat kunst en vliegwerk weet zij zichzelf nog aantrekkelijk te maken voor de mannelijke gasten. Toevallig viert ze vanavond een feestje, zeg maar groot feest, 40-jarig jubileum, 40 jaar aan de Baal. Een hele goeie avond, Sam. Een hele goeie avond. Als ergens binnenkom, ja, ik zeg terwijl ik zijn een plezante en amusante, maar als ergens binnenkom, dan stel ik mijn eigen altijd voor met de raadsel. Ja, als ergens binnenkom, dan zeg ik altijd ran, ran, ran. Het spreekt één woord Frans en het neukt als een tijger. Moi. En het werkt als een tijger. Ja, maar ik zeg erbij, ik zou een zotteken. Ik zit vol humor. Maar je moet ook wel vol humor zitten als je een 40 jaar vol wil houden aan een paal. Ja, mensen. 40 jaar dansen, kijk al paal. En juist vandaag heb ik jubileum. Ik heb een nieuwe paal gehad van Henri. Ja, ik heb hem zelf uitgezocht, uit de brochure. Maar ik heb hem alleen zien liggen in de doos. Ik heb nog niet gezien hoe hem staat. Amma. Amma, wat een schoon balken. Oh, kijk aan. Oh, wat schoon. Het is de Ferrari onder de palen. Oh, mensen. Amma, ik zit er heel content mee. Oh, ja, want ik ben 40 jaar geleden ben gewoon begonnen op een houten paal. Ja, mensen, 40 jaar terug waren de paaltjes gewoon van hout. Moest ik hem elke week in de bijt zetten, niet? Want anders had ik de sprintertjes in mijn duien zitten, niet? Dan was ik katalen kwijt de kapotte panties, hè? Ja, en ik weet ook nog in die tijd, hè? Tijdenlang heb ik ondraaglijke jeuk gehad tussen de benen, niet? Toen moest ik een wormenkuur tegen de houtworm. Oh, maar die palken is een schone, niet? Oh, wat een fijne. Deze is ook antimagnetisch, hè? Maar dat was mijn vorige paal ook niet, hè? Dus ik een spiraalke droeg, goh. Dat begon als een gek in de rondte te tollen, hè? Hem is ook gemaakt van dezelfde staal als van de sleutelfabrikant. Van Lips. Amma. Laat mijn eigen, hè? De mensen willen een demonstratie, dus laat mijn eigen maar gaan ontdoen van de kool, hè? Wat is dit nou my life? Wie is die vrouw in spiegelglas? Dit is niet wat het was, is dit nou my life? De jaren zijn voorbij gegaan, ik zie mezelf staan, is dit nou my life? Maar het mag wel eens een keer gezegd, zolang ik niet ben afgelegd, is het my life. Dit is my life. Ik zou niet om een ander willen vragen. Ik heb er al jaren mee gedaan. Zie me staan, zie me staan. Dit is my life. Ik heb het
werd je mij de mooiste vrouw en zwoer je eeuwig trouw aan mij en mijn lijf. Nou hoor ik dat het over is, ineens is alles mis met mij en mijn lijf. Ik heb geleefd, het is te zien en iets te veel misschien.